Jack Uden. 13 december 1949. Jacob Jack Reinier Uden realiseerde na de middelbare handelsschool opleidingen in de luchtvaartindustrie en een loopbaan in de reisbranche in 1989 zijn droom voor een eigen bedrijf, Jack Tours and Travel Service. In 2019 vierde het bedrijf groots zijn 30-jarig bestaan. Zijn jeugd in de stadswijk Vrimangrong heeft Uden in belangrijke mate gevormd. Moeder Georgetina Krekko was rolmodel in het gezin waarin discipline, respect voor elkaar en gemeenschapszin centraal stonden. Kerk, sport, muziek en broederschap spelen een prominente rol in Udens leven. Hij is voorganger van de hervormde gemeente, beschermheer of adviseur van diverse zangkoren en heeft in verschillende overheidscommissies gediend. In 1984 was hij de eerste Surinamer gekozen in het wereldbestuur van de JC's. Uden wil vooral jongeren motiveren hun droom waar te maken. Zijn bedrijf doet regelmatig schenkingen aan instellingen die zich inzetten voor talentontwikkeling. Hij werd benoemd tot ridder in de ereorde van de Gele Ster in 2003 en commandeur in de ereorde van de Gele Ster in 2009.